coming. Vacancy. I'll tell you something. If I ever found a falling clover, I'd feel just like a supernova. It's gonna show outside. We zijn nu in, of net in België. Het is inmiddels 8:30. We zijn nu een half uurtje op de weg. En volgens de navigatie zullen we er rond 7 uur 's ochtends zijn. Maar ja, dat is zonder pauzes. En we gaan echt wel genoeg pauzeren. Ook voor de meiden, maar ook voor Rob. En voor jezelf. En voor mezelf. Zodat we niet te moe zijn om te rijden. Dat is alleen maar gevaarlijk. Het is nu iets na 11, dus we hebben iets van 3 uurtjes over gereden. Of Rob tenminste. En nu hebben we even een tussenstop, een plaspauze ingelast. En dan gaan we zo weer verder. Wij hebben eigenlijk de hele rit geslapen, gelukkig. Ja? Ja. Dijon, nog ongeveer 5 uurtjes rijden en dan zijn we in Dijon. Dus ik denk ook dat we zo even gaan wisselen, want Rob heeft sinds het begin alleen nog maar gereden. En de meiden die slapen. Gelukkig kunnen zij heel makkelijk slapen in de auto. En dat is wel handig als we heel ver moeten rijden. Het is maandagochtend. Volgens mij rond 6 uur. Iets na 6 uur misschien. En dus het is alweer licht gelukkig. Dus we hebben de nacht overleefd. De meiden hebben heel goed geslapen. En de anderen. Papa en van Jen. Hè, en die hebben heel goed geslapen, hè? Was lekker in de auto, hè? Ja. We moeten nog iets van 2 uurtjes of zo. En dan zijn we er. Volgens mij 2 uurtjes. Maar we gaan hierna, denk ik, ook nog even stoppen om te eten. Dan moeten we nog even kijken. Picknicken. Is dat jouw ontbijt? Wat heb jij? Oh, wat is dat dan? Cake. Cake met? Chocola. Oh, en wat heb jij? Druifje. Druifje, zo lekker. En voor het laatste stukje, ongeveer 1,5 uur. En de meiden kunnen niet wachten. Die willen heel graag op vakantie. Ja. Jij ook, hè? Van Jennetje? Ja. Ja. Nou, de meiden die gaan nu nog even Frozen kijken. Dus tegen de tijd dat het afgelopen is, dan zullen wij er al wel zijn. Waar we dan gaan verblijven en dan pas kunnen we de auto die daar staat kunnen we ophalen en dan kunnen we alles zeg maar legen. Wij worden verwelkomd. Onze naam staat daarop.